Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Lo Martinez op 28 februari voor de rechter moet verschijnen. De Extra opent daar vandaag mee. De rechtszaak wordt op vrijdag 28 februari gehouden om 2 uur 's middags en het is een pro forma zitting. Zijn advocaten zijn Elden Peppi Silveran en Marije Vaders. Zoals bekend werd Martinez op 5 november vorig jaar gearresteerd op verdenking van drugshandel in 2019, 2020 en 2023. Ook wordt hij verdacht van het witwassen van geld. Enkele weken geleden uitte Martinez zijn ontevredenheid over het feit dat zijn zaak slechts pro forma zou worden behandeld. Hij eiste dat de zaak volledig zou worden behandeld, maar dat zal niet gebeuren. Wel moet hij zich dus aanstaande vrijdag in de rechtbank melden. Martinez was ten tijde van zijn arrestatie parlementariër, maar hij is later teruggetreden. Politie pakt 3 jonge mannen op in verband met schietpartij bij concert. U kunt het zich wellicht nog herinneren, bij een concert van de Dominicaanse zangeres Yailin, dat was in het weekend van 22 en 23 februari, werd er geschoten. Er werden 3 mannen aangehouden van 18, 20 en 22 jaar. De politie die verdenkt hen ervan te hebben geschoten en de man van 18 jaar wordt er alleen van gedacht dat hij geweld heeft gebruikt. Het was niet 22 en 23 februari, het was het weekend daarvoor. Toen was het concert van Yailin en toen werd er geschoten. De arrestaties vonden afgelopen weekend plaats. Vrouw gearresteerd die haar eigen man en dochter mishandelde. Een opvallende zaak. Een vrouw werd gearresteerd toen ze zaterdagnacht zichzelf meldde bij de politie. Bij het politiekantoor van Rio Canario. Daarvoor had de 28-jarige vrouw, afkomstig uit de Dominicaanse Republiek, thuis haar man mishandeld en hun dochter. Ook heeft ze flinke vernielingen aangericht in het huis waar het gezin woont. De vrouw zit voorlopig vast en de zaak wordt onderzocht. Wegen in Gato worden aangepakt. Dat is voor de bewoners van Gato goed nieuws. Want minister Charles Cooper en de dienst Openbare Werken hebben bekendgemaakt dat vanaf vandaag onderhoudswerkzaamheden aan de wegen in Gato zullen plaatsvinden. Die zullen naar verwachting 4 tot 6 weken duren en bestaan uit het asfalteren van onverharde wegen en wegbedekking die in slechte staat verkeert. De uitvoering wordt verzorgd door de OSB en zal vooral in de ochtenduren plaatsvinden. Het project in Gato is een van de vele projecten waar de overheid mee bezig is. In de afgelopen maanden zijn er heel veel asfaltwerkzaamheden gestart. Rijksvertegenwoordiger greep te snel in bij afvalprobleem. Dan hebben we het over Bonaire. Want het gerecht in Kralendijk heeft geoordeeld dat Rijksvertegenwoordiger Jan Helmond te snel heeft ingegrepen in de afvalproblematiek op Bonaire. Zijn besluit om de taken van het bestuurscollege over te nemen was volgens de rechter procedureel onjuist. In november vorig jaar trad de Rijksvertegenwoordiger in de plaats van het openbaar lichaam Bonaire wat betreft het oplossen van het afvalprobleem op het eiland. Volgens de rechter had hij moeten wachten, zo moet ik het zeggen. Volgens de rechter is hij te snel ingegrepen. Omdat de Rijksvertegenwoordiger voorbarig is geweest met zijn ingrijpen, vernietigt het gerecht het besluit tot de in de plaatsstelling. Carnaval, kindercarnaval, groot succes. Afgelopen zondag vond de Marche Juvenil plaats, kindercarnaval. Het zag er mooi uit, u ziet het op de beelden. De kinderen genoten, de mensen langs de kant van de weg. Het is een mooi begin van de grote optochten. We hebben natuurlijk de paardenoptocht gehad, maar het kindercarnaval is een van de grote optochten. Volgende week vrijdag tienerparade en daarna gaan we ook verder met het carnaval. Maar deze aftrap was in ieder geval eentje waar we vrolijk van kunnen worden en blij op kunnen terugkijken. 3 aanhoudingen tijdens de Marche Juvenil. De politie had het al aangegeven. Er zal streng gecontroleerd worden tijdens carnaval, ook tijdens de kinderparade. En tijdens de kinderparade is een 17-jarige jongen op het Brionplein aangehouden. Een 49-jarige man op de Rodeweg. Ze hadden allebei drugs in bezit en wilden dat ook verkopen. De jonge man vooral marihuana. De 49-jarige man marihuana en ecstasy-pillen. En om 7 uur 's avonds werd er ook een man aangehouden omdat hij een bevel van de politie niet opvolgde. Hij verzette zich tegen arrestatie en had geen identificatiebewijs bij zich. Daarom blijft de man vastzitten in afwachting van verder onderzoek.
We gaan even naar een break, zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Afgelopen vrijdag gaf de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Digitalisering, Zsolt Szabó, een virtuele persconferentie met de pers in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Daar spraken we Szabó en we hadden verschillende vragen voor hem. Dus u ziet dadelijk dat in dat deel van de persconferentie waarin ik hem verschillende vragen stel. Onder meer over de gelijke behandelingswetgeving. Die is onlangs is de Tweede Kamer daarvoor akkoord gegaan op de BES-eilanden. We vroegen aan de staatssecretaris of dat ook voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten een gespreksonderwerp is. Verder wilden we weten wat de ideeën zijn van de staatssecretaris met het geld dat is gereserveerd. Naar aanleiding van de excuses die de Nederlandse regering gaf voor het slavernijverleden is er geld gereserveerd. Dat is bedoeld voor verschillende projecten, voor verschillende zaken die door de eilanden kunnen worden ingevuld. Maar we wilden van de staatssecretaris weten wat zijn ideeën erover zijn. En we keken even terug op de persconferentie van het College Financieel Toezicht. Die vorige week zei dat er veel plannen op de plank liggen, maar dat die ook uitgevoerd moeten worden. Kijk naar het gesprek dat ik had met de staatssecretaris hierover. Praat de staatssecretaris daar ook over met Curaçao, Aruba en Sint Maarten? Het is een belangrijk onderwerp. Zeker weten, zeker weten. Dit loopt via de minister van Binnenlandse Zaken. Die heeft het debat ook gedaan. Dus het antwoord is nee, ik praat niet zelf met de landen daarover. En de minister heeft trouwens tijdens het debat in de Kamer wel aangegeven, dat is denk ik ook belangrijk om te weten, dat als er vragen zijn vanuit de kastlanden, dat ze bereid is om de expertise hier vanuit Nederland te delen. Maar dan moet dat vanuit de landen zelf komen, dat verzoek? Ja. Oké. En u weet niet of dat verzoek al gekomen is? Ik heb er nog niet van gehoord. Ik kijk even naar Karin, dus volgens mij is dat verzoek nog niet gekomen. Nee, dat verzoek is nog niet. Dan heb ik een... Dan heb ik een andere vraag, want bij de vorige virtuele persconferentie, op het eind maakte u een interessante opmerking over het geld dat nu gereserveerd is voor de herdenking van slavernij en de bewustwordingsactiviteiten, dat die ook kunnen worden gebruikt voor economische initiatieven. En volgens mij heeft u een idee over dat geld, hoe dat het beste gebruikt kan worden. Dus kunt u dat uitleggen? Ja. Ja, zeker Oscar. Kijk, waar ik door getriggerd werd, was het document ook in de Staatscourant toen ik aan deze positie begon. Die is op 1 juli, dus 2 dagen voordat ik begon, gepubliceerd, de subsidieregeling. En daar staat ook bij dat de projectvoorstellen binnen de subsidieregeling kunnen worden ingediend voor maatschappelijke initiatieven, aan verschillende onderwerpen ook. En wat er ook bij is aangegeven, zoals bijvoorbeeld voor economic empowerment en doorwerking op mentale en fysieke gezondheid.
Dus het is breder dan alleen maar, zeg maar, terugkijken. Maar wat ik wel heel belangrijk vind, ik ben ook op het Nationaal Archief van Aruba geweest. Of niet op, maar bij het Nationale Archief van Aruba. Wat ik heel belangrijk vind is dat we ook kijken, als we terugkijken naar het verleden, hoe je vanuit het digitaliseringsperspectief naar het slavernijverleden kunt kijken. Want daar bij Aruba krijgen ze gewoon wereldwijd heel veel informatie binnen van families, van instituten, die een heel mooi beeld geven, of niet mooi, maar een goed beeld geven van wat er allemaal gebeurd is en waar ook families heen zijn gegaan en de hele historie daaromheen. En ik vind dat echt heel mooi. Ik denk ook als ik weer naar Aruba ga, we hebben nu niet afgestemd, Karin, maar ik denk dat ik toch nog een keer daarheen ga, want we hebben daar toen te kort gezeten. Dus dat soort initiatieven prima, maar tegelijkertijd, en als we ook met mensen praten, want het gaat best wel over veel geld, en economic empowerment is een onderdeel, zoals in de Staatscourant aangegeven, als ook mental health en fysieke gezondheid. Tegelijkertijd hoop ik ook dat de projectvoorstellen worden ingediend die kant op gaan. Hoe ze precies moeten worden gedefinieerd, daar moet nog denk ik goed naar worden gekeken. Maar ja, economic empowerment en doorwerking op mentale en fysieke gezondheid, als je daar wat mooie dingen naar de toekomst voor kunt voorstellen, dan juich ik dat alleen maar toe. Oké, dat is duidelijk. Ik heb nog één korte vraag als dat goed is. Ja, ga je gang. Daarnet vroeg mijn collega uit Bonaire ook al over het College Financieel Toezicht die al daar een persconferentie heeft gegeven. Dat hebben ze ook op Curaçao gedaan. Kort gezegd, Curaçao heeft veel plannen op de tafel liggen en moeten daar nu werk van maken. Ligt dat ook in uw lijn? Nou, ik denk als er plannen zijn, dan moet je daar altijd werk van maken. En nu maak ik even een flauwe schijnbeweging. Ik ben hier verantwoordelijk voor digitalisering en ik ben 2 weken geleden in Brussel geweest bij de Europese Commissie. En daar hebben ze nu ook weer nieuwe plannen voor de komende jaren. En daar stelde ik gewoon de vraag van oké, die plannen, die snap ik. Het zijn meestal plannen ook vanuit het verleden, maar dan weer gemodificeerd. Maar hoe gaan we nou van het wat naar het hoe? Hè? Hoe gaan we dat implementeren? Dus ik denk ook iedere keer als er ergens op een van de eilanden, in een van de landen, een plan wordt gemaakt, dat er ook gewoon een paragraaf bij moet zitten, heel duidelijk, van hoe je dat gaat doen en welke capaciteit je ook nodig hebt. Want als we nu kijken bijvoorbeeld naar de landspakketten, hè, en dat heb ik ook al besproken met de verschillende landen, er moeten heel veel dingen gebeuren. Deze week is er ook weer een briefing geweest in de Tweede Kamer. Maar we gaan richting 2027. En dan moet je nu al kijken van hoe gaan we de plannen die we maken ook implementeren. Welke capaciteit hebben we daarvoor nodig? En hoe kunnen we mensen al opleiden en voorsorteren om die plannen ook goed uit te voeren? Oké, duidelijk, dank u wel. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Braziliaanse president Luiz Lula da Silva heeft afgelopen zaterdag feest gevierd, het 45-jarig bestaan van zijn arbeiderspartij. Maar tijdens die bijeenkomst benadrukte hij dat de Amerikaanse president Donald Trump niet is verkozen tot sheriff van de wereld, maar alleen maar om zijn eigen land Amerika te besturen. Wat betreft wie Brazilië zal besturen, dat zijn wij, aldus Lula tegenover een juichende menigte. Hij had eerder al aangegeven dat als Amerika komt met verhoging van de handelstarieven, dat Brazilië dan komt met vergeldingsmaatregelen. Het is heel simpel, als hij Braziliaanse producten belast, zullen wij hetzelfde doen. Tegelijkertijd benadrukt hij dat hij geen ruzie wil, hij wil gewoon respect voor Brazilië. Dan zal ook Amerika respect van Brazilië krijgen, aldus de Braziliaanse president. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra-Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.